De makers van de speelfilm Wending gaan hun activiteiten weer opstarten. Deze maand zullen op aangepaste wijze een kick-off en auditie plaatsvinden. Geert Bukkums van de Peelpioniers geeft tekst en uitleg. Geert Bukkums, jullie waren van plan om een film te produceren, Wending, in de zomerdag. Toen kwam corona. Einde verhaal? Ja, een tijdje leek het daar wel op. En nu merken we dat er natuurlijk hier en daar versoepeld wordt. En we hebben natuurlijk steeds wel contact gehouden, ook met de jongeren die betrokken waren bij het project. We merken dat ze nog steeds heel erg graag willen. Ja, ze mogen nu ook weer naar school. En we willen toch weer voorzichtig de productie gaan opstarten komende maand. En dat kan, als corona en filmen, dat lijkt me toch dat ze toch wel dicht bij elkaar komen, de mensen. Het is een uitdaging en dat is ook de manier waarop we het eigenlijk aanvliegen, is dat we echt... belangrijk is dat we... ik denk dat de focus nu heel erg ligt op wat kan wel. En dat willen wij ook heel graag. En we willen dus heel graag stap voor stap in het proces gaan kijken, samen met de jongeren ook, waarvan de minister-president ook heeft gezegd van... zeg maar wat jullie willen. Ga maar, word maar boos op je leidinggevende, bij wijze van spreken. En we willen echt stapje voor stapje met hun gaan kijken wat er mogelijk is en hoe we in deze omstandigheden ook op de beste manier een film kunnen maken. Ja, maar er is een draaiboek en dat kan gewoon nog gehanteerd worden? Of moet aangepast worden aan de corona? Daar zit een uitdaging. Kijk, wat heel belangrijk is, is dat de film is tegen pesten. We willen hem ook gaan inzetten als bijvoorbeeld voorlichtingsmateriaal op scholen. En ja, even heel eerlijk, als je dan bepaalde scènes, ja, die komen gewoon niet goed over op het moment dat je dat op 1,5 meter doet. Nu loopt er op dit moment ook landelijk, wordt er door allerlei organisaties een soort filmprotocol opgezet. Waarbij je dus bij intieme scènes, zoals het dan heet, toch een soort contactberoep eigenlijk wordt. Ja, die discussies volgen wij ook en daar kijken we dus ook, we kijken er eigenlijk non-stop naar wat daarin mogelijk is, zodat we dit op een verantwoorde manier kunnen doen. Ja, ga even naar het begin. Wending, wat is dat voor iets? Wie zit erachter? Nou, Wending is eigenlijk het idee van een man uit Hezen, een beetje een, een beetje een gestoorde man, wel prettig gestoord. Oh. Dat is onze Joop is dat. En Joop is een jaar geleden naar mij toegekomen met het idee van, ja Geert, ik heb die films gezien van jullie, van de Peelpioniers. En ik wil ook een film maken tegen pesten. Ik heb hier al een beetje een script liggen. Kunnen jullie ons helpen? Of kun je mij helpen? En vanuit daar zijn we samen met Joop. Wat hebben wij gedaan? We hebben er jonge mensen bij betrokken. Want ja, het is toch hun verhaal. Het is echt een verhaal wat zich ook afspeelt op een middelbare school waar helaas gepest wordt. En we hebben eigenlijk in de afgelopen half jaar toch wel, hebben we samen met jongeren het verhaal het verhaal van Joop aangescherpt. En gekeken hoe we daar een filmscript van kunnen maken. Het script is nu af. Ja, een speelfilm of een voorlichtingsfilm, of allebei. Het is echt een speelfilm, omdat we... ik denk persoonlijk dat echt voorlichting zoals je dat vroeger ooit kreeg, dat werkt volgens mij niet echt meer. Omdat jongeren al zoveel video's kijken en met zoveel dingen bezig zijn, dat je iets moet hebben wat aansluit op een belevingswereld. En wij proberen echt met een aangrijpend verhaal. Dus het is ook echt, het is geen leuk verhaal wat er in de film gebeurt. Pest is sowieso niet leuk. En we proberen echt met een aangrijpend verhaal, proberen we jongeren mee te nemen in de problematiek ook. Ja, dan heb je spelers nodig, denk ik, of niet? Ja, die hadden we al heel veel. We hebben 100 aanmeldingen gehad voor de kick-off in maart. Die blijven in principe ook staan. Ik kan me voorstellen dat er ook wat mensen afvallen. Dus de inschrijving gooien we ook weer open. En we gaan gewoon weer een oproep doen. Of we doen eigenlijk nu ook weer een oproep aan mensen om zich aan te melden die in een film willen spelen of die mee willen helpen. En het is een film die zich echt afspeelt op een middelbare school. Dus we zoeken echt vooral mensen in de leeftijdscategorie tussen de 13 en 18. Er zijn er genoeg. Er zijn er heel veel met filmdromen, dat hadden we al gezien. Maar dan krijgen ze dan al meteen een rol of niet? Of wordt er een eerste auditie gedaan? Nou, wij zijn talentontwikkelaars. Dus wij kijken heel erg naar, natuurlijk komen er audities en natuurlijk zal er ook iemand zijn die een hoofdrol krijgt of een grotere rol. Maar wij willen wel iedereen die aangeeft dat hij filmdromen heeft of die mee wil doen in de film. Ja, daar gaan we ook voor kijken van hoe je het best mee kan doen. Ja, en je vraagt ook helpers. Wat moet je doen? Camera vasthouden? Of? Zo gek je het maar kan bedenken. Dus zoeken mensen eigenlijk voor het productieteam. Dat zijn algemene productietaken, locaties regelen, misschien een beetje catering regelen, sponsorcommissie. Mensen die denken van, ik heb al ingangen bij bedrijven, want we zoeken hier en daar natuurlijk nog wat sponsoren. Juist ook in deze tijd. Dus daar zoeken wij hulp bij. En visagie, eigenlijk alles wat er bij filmproductie komt kijken. Wanneer moeten ze beschikken
beschikbaar zijn? Dat hangt af van welke taken mensen op zich willen nemen. En daar zijn we ook heel flexibel in. Dus daar kijken we ook heel erg naar van hoeveel tijd heeft iemand. En wat onze ervaring is met onze projecten, dat mensen eraan beginnen met, ja, ik zal er een paar uurtjes aan besteden. Maar uiteindelijk word je dan toch meegezogen in de filmgekte, zoals dat veel stand heet. Er een hele zomervakantie op. Ja, dat is wel ooit gebeurd, ja. Ja. Daar schrikken wij niet van. Dat is niet ook de bedoeling, alles in de zomer? Ja, we willen het echt in de zomervakantie zoveel mogelijk gaan opnemen, omdat dan ook de jonge acteurs meestal beschikbaar zijn. We zijn ook aan het kijken naar locaties momenteel. We willen dus ook in verband met corona zoveel mogelijk alles op één plek gaan filmen. Nou, het is een school. Het speelt zich heel groot af op een school. Dus je kan al raden welke locatie we daar hier in de regio in gedachten hebben. En daar wil je dan ook alles inrichten dat je gewoon, ja, dat het gewoon op een hele verantwoorde manier kan. Ja, mensen die interesse hebben, kinderen die interesse hebben. Ja. Waar kunnen ze zich melden? Nou, we hebben een speciale website, www.wending.tv. En daar kunnen mensen zich aanmelden voor welke rol dan ook. Ja, wel voor een bepaalde periode, want je moet aan de gang. Ja, de aanmelding is open tot 19 juni en er is een kick-off op 12 juni. Dus het fijnste is wel dat je je snel aanmeldt. En dan hebben we 12 juni hebben we een online kick-off, dus dat is dan met een speciale applicatie. En eind juni willen we de audities gaan houden.